Pieter Smijten, prettige kerstdagen. Nou, vrienden van de Rijk, ik wens je maar weer een prettige 2 dagen. Doei! Ik hou 8 lippen en dan ga ik al lippen naar Dico. Ik ben Janko en... Well, let us tell you we're triple jump, y'all. We got to bring you up to speed. Now check it out. Here's one for the majors of the up.